Het IMF is in het leven geroepen toen op voorstel van professor John Maynard Keynes. En de bedoeling was om een tweede wereldeconomische crisis te voorkomen. Wat gebeurde in de jaren 30 toen die economische crisis begon? Alle landen gingen import drastisch beperken. Als één of twee landen dat doet, is niet erg. Maar als iedereen reageert op die andere, oh, hij sluit zijn importgrenzen voor mij, dan ga ik datzelfde doen. Dat schrompelt de hele wereldhandel. Dat is precies gebeurd in de jaren 30. En daarmee de werkgelegenheid en het inkomen krijgen massaal. Je kent die rijen van toen, die beelden uit films, die massale werkloosheid. En hij kwam met het recept dat je dus de overheid, als het particuliere bedrijfsleven het laat afweten, dat de overheid komt met grote infrastructurele werken om die fabrieken weer te laten draaien. En dat is precies wat is gebeurd. Toen heeft hij gezegd, laten we een instituut maken, het Internationaal Monetair Fonds, dat zorgt dat als landen door oorzaken, let wel, die zij niet kunnen beïnvloeden, waar zij geen invloed op hebben, in hun exporten substantieel worden geraakt door de conjuncturele neerslag, dan functioneert dit fonds, daarom heet het Internationaal Monetair Fonds, als een eerste hulp bij de ongelukken. Dus het is een soort intensive care. En welk jaar was dat? direct na de Tweede Wereldoorlog. Wat is dat resultaat? Heeft dat recept gewerkt? Het heeft gewerkt, maar laat ik het verhaal ook direct erbij melden. Professor Keynes had het goed ingezien. Je moet niet alleen de hulp geven aan een land, dus extra bloed geven zodat de patiënt niet doodgaat. Je moet tegelijkertijd zorgen dat je een structurele oplossing hebt. Dat hij niet elke weekend weer komt naar de intensive care. Dus toen hebben ze de Wereldbank opgericht en daaraan gekoppeld de Inter-American Development Bank, speciaal voor Latijns-Amerika, Banco de Desarrollo de Latino-Americano. Die geeft speciaal projecten aan Caribische landen, Latijns-Amerikaanse landen. Dus wat gebeurt? Wanneer je uit de intensive care bent met de hulp van de IMF, dan krijg je automatisch hulp voor lange termijn projectfinancieren, zodat die patiënt weer sterk wordt en niets weer in elkaar zakt en komt naar dingen. Men gaat je helpen om je verdiencapaciteit, om je productievolume, om je volumeconjunctuur en economisch vakjeorgaan en je concurrentiepositie op te krikken, zodat je export weer verdiensten kan herstellen. En dat is eigenlijk wat dus het systeem heeft gefunctioneerd, maar wat IMF wel doet is zeggen, kijk, ik geef je steun, maar je moet de medicijnen die ik je geef, en we geven geen, maar die medicijnen, geen specialist neem ik aan, doet dat in de operatiekamer om je te doden. Maar je gaat wel spuitjes krijgen, misschien ook een hartoperatie. Ja, het kan pijn doen, maar als die kinderen zien en de familie, papa gaat leven of mama gaat in leven blijven, dan nemen ze dat op de koop. Het gemis, ze gaan wat zuiniger moeten leven, maar het is, laat ik het zo zeggen, niemand houdt eigenlijk van een dokter en van medicijnen, van kinderen. Maar IMF heeft in het begin waren die medicijnen van IMF, moet ik eerlijk toegeven, ik heb ruim 35 jaar IMF-zaken gedaan voor het ministerie van Financiën. Vanaf de studiedienst, als hoofd van de studiedienst, tot en met onderdirecteur, directeur en minister van Financiën. En de laatste 4 jaren in Washington, ik heb overigens om persoonlijke reden gevraagd om terug te komen. IMF-medicijn was in het begin, de jaren 40, 50, zelfs 60 jaren, was een bittere pil, men was niet aangewend. Ja, maar daar wil ik op inspelen, want dat verhaal op straat is van, omdat de geschiedenis daar ligt,
De meeste landen hebben dat niet overleefd en zijn het in wezen nooit echt te boven gekomen. Nee, Is dat zo? Ik moet dat ontkennen. Ik moet dat ontkennen, want juist zijn er een batterij van landen in Latijns-Amerika, Zuid-Amerika, die door de ondersteuning van IMF hun economische structuur hebben kunnen herstructureren en hun export en importcapaciteit kunnen behouden. En het is niet zo, landen die dus, laten we zeggen, niet willen houden aan wat men noemt prudent macro-economic policy, dus aan een gezonde monetair beleid, waarbij de geldhoeveelheid in de pas loopt met de ontwikkeling van de volumeconjunctuur, van de fysieke productie in je land. En dat niet willen volgen, die gaan die inflatie niet onder controle kunnen krijgen. Maar landen die dus gezonde monetaire adviezen wel opvolgen, die merken dat door die monetaire en budgettaire stabiliteit de interesse van buitenlandse investeerders, maar ook het klimaat voor binnenlandse ondernemingen substantieel wordt verbeterd. En ze komen ook. Maar zijn wij daartoe in staat? Natuurlijk, want het voordeel dat wij hebben is dat inderdaad potentieel zijn we relatief vergeleken met andere rijen. We kunnen dus wel duidelijk uit die malaise komen. Wat we niet kunnen is wereldschokken tegenhouden. Ik heb toevallig las ik vanmorgen situaties waar landen geen invloed. Hier zien we bijvoorbeeld deze mevrouw, hè, die is voor het eerst in gezien dat een vrouw de grote baas is bij IMF, hè, bij het Monetair Fonds. Maar nogmaals, IMF is geen bank, het is een deviezen ondersteunen, deviezen hulpautoriteit. En als je lid van bent, en bijna alle landen in de wereld zijn lid, zijn ze verplicht om te kijken naar jouw case. En als je ze kan overtuigen, dus je moet ook goed je huiswerk doen, dat jij bereid bent om gezonde monetaire, fiscale en budgettaire policy te volgen. En om dat uit te leggen, monetaire maatregelen bedoelen wij dat de kredietverlening, niet alleen van de overheid, maar ook van het bankwezen, want dat is een probleem. Het is niet onaangenaam bedoeld naar de Surinaamse banken, maar vaak zwijgen we hierover. Maar ik had vorig jaar een discussie met professor Karam Sade, hadden wij die cursus toegepast macro-economie. Een van onze leerlingen, wat we trots zijn, is Dobson, hè, de huidige minister van NH. Maar toen waren we het over eens dat de handelsbank in Suriname, hun kredietverlening is vaak het dubbele, het drievoudige van de groei van het nationaal inkomen. Dus terwijl je niet meer tomaten produceert, geef je wel steeds meer kredieten. Nou, dus men moet niet alleen de overheid verwijten. Maar ik denk dat nu met de huidige governor van de centrale bank een uitstekende keuze. Ik had persoonlijk liever dat hij veel eerder al daar was gegaan. Want het monopoliseren van die twee functies, van minister Financiën en governor Centraal in één, is een slechte internationaal signaal. Dus dat was een hele goede beslissing van de staatshoofd. En Gersie ken ik heb 20 jaar met hem gewerkt. Een heel capabele man, heel rustig. En als één persoon in staat is om met de nodige geduld die functie van de centrale bank terug te brengen. En die functie is in poëtische term uitgedrukt. Hij moet dus zorgen dat de centrale bank een onwrikbare rots is te midden van de woeste baren. En daarmee kom ik op uw vraag, want ik lees ook de kranten vaak en dan zie je allerlei paniekdingen. Wat je zegt, if IMF kon, dan zijn we klaar. En ik begreep niet. Ik denk dat dat meer politieke termen zijn, maar from an economic point of view, dus economisch technisch gezien, is dat op zijn zacht gezegd ongenuanceerd, ononderbouwd.
Ja, dus bijvoorbeeld, er wordt niet aangegeven op grond waarvan zeg je, wat dit is. Sommige mensen verwijzen naar het bedrag, las ik gisteren in een krant. Ja, we gaan een grote lening nemen van $478 miljoen. En hoe gaan we het terugbetalen? Die lening is voor een rente die niemand geeft in de wereld vandaag de dag. Die rente is 1,04%. En je hebt 5 tot 10 jaar de tijd om terug te betalen. Dus het is helemaal geen substantiële extra druk op je rente en afloop. IMF houdt rekening. Alleen eist IMF, wanneer je gaat bezuinigen bij de overheid. En ik kan u zeggen, de hoofdreden dat IMF heeft gezegd, kijk, we moeten Suriname helpen. Ja? Niemand hoeft ons te komen zeggen, politiek dit en politiek dat. En we hebben sterke vrienden nu bij IMF, zoals Brazilië, Argentinië, dus de Arabische landen. Ja? Je moet ook goede, sterke economisch-politieke vrienden hebben in de Board of Executive Directors. Dat zijn de besluitenmakers. Ja? En die ondersteunen de case van Suriname. Dat men moet kijken, zuiver economisch-technisch. Is er sprake van gezonde begrotingspolitiek in het land? Is men bereid zich te verbinden, committeren om die bezuinigingspolitiek voort te zetten? Zo ook op het kredietverleningsbeleid, de monetaire financiering terug te draaien naar nul. We zijn er bijna, want als je kijkt, de minister van Financiën, die past nu een slimme techniek, wat we noemen liquidity-based expenditure of budgeting. Dat wil zeggen, ik betaal op grond van hoeveel liquiditeit geld ik binnenkrijg. Dus je kan nooit een tekort krijgen of vergroten. Dat is heel simpel, maar het doet pijn. En ik denk dat is de lijn die we moeten gaan. In plaats van het doemdenken. Als we zeggen, wanneer we praten als Surinamers, we hoeven niet van elkaar te houden, maar laten we please die Surinaamse vlag op tafel zetten en ernaar kijken. Want we hebben allemaal onze eigen agenda. Maar als je echt houdt van dit land, toch, dan moet je wel door gezond verstand, economisch, technisch verstand in dit geval, maar ook politiek door gezond verstand, het eigen belang in toom houden. Dan zijn we volwassen. Omdat 150.000 kinderen kijken naar ons, toch? Dat is de economische ontwikkeling. Wat voor situatie laat je achter voor de kinderen? En ik kan nu zeggen, it looks good. IMF heeft gezegd, kijk, deze jongens in Suriname, die hebben niet gewacht op ons. Ze hebben hun begroting, die was 8,8 miljard in 2015. Toen kwam er een suppletoire begroting bij eind 2015. Het is 13,8 miljard SRD geworden. En toen die golfslag kwam van de World. Ja, hier zit u bijvoorbeeld een artikel van de Wereldbank. Latin America faces policy dilemma post-boom. Dus die 7 vette jaren zijn voorbij. En dat komt omdat de Chinezen hun ontwikkelingsmodel hebben veranderd. Wat hebben de Chinezen gezegd? Ik ga niet meer zoeken in de export, maar in de binnenlandse consumptie. Ik ga mijn eigen mensen, en dat is 1 op 4 mensen op de aardbol, dingen kopen die onze fabrieken maken. Ik wil niet te veel afhankelijk zijn meer van export. Dat is het ene. Maar dat betekent, als China zijn buik vol is, koopt hij veel meer de grondstoffen en land, al die grondstoffenlanden, of het nou olie is, of aluinaarde of goud, hebben een enorm prijsdip gehad. Van de een op de andere. Nu kun je zeggen, ja, maar waarom zijn we niet gaan diversificeren in de afgelopen 50 jaar? Inderdaad, ik denk misschien is het te maken met het feit dat wij voor Nederlands ons steeds lekkerschap, ontwikkelingshulp tussen haakjes, dat overigens nooit inflatievast is geweest, ondanks pleidooi van Surinaamse zijde. Maar die kapitaalsafhankelijkheid van Suriname is al uit de jaren 70, eigenlijk vanaf 1956 het statuut. Die hebben we nooit kunnen doorbreken. Waarom niet? Er is geen enkele Surinaamse overheid in de economische geschiedenis van dit land die een surplus heeft gecreëerd op de begroting. Geen enkele.
wat we nu economen tax force saving. Een surplus op kasbasis boven de lopende inkomsten. Dat is één ding. En in de tweede plaats, na die kapitaalsafhankelijkheid, zijn we verschrikkelijk importafhankelijk geworden. Voor ontwikkelingslanden als Suriname, ook onze Caribische broeders, is import een kwestie van dood en leven. Omdat we zo weinig onze eigen productie hebben ontwikkeld. Er is ook een stukje moraal in de economie. Wanneer men de overheid verwijt, ja, niet dat ik emotioneel word, omdat ik zelf mijn hele leven ambtenaar ben geweest, maar ik vind het erg oneerlijk wanneer men de overheid zoveel dingen verwijt. Bijvoorbeeld, een van die verwijten is, waarom hebben we geen wealthfonds gemaakt? Toch? Toen de 7 vette jaren en de industrieprijzen geweldig goed waren, goud ging naar $2000 per troy ons en olie naderde de $100, noem maar op, nu is het allemaal gekelderd. Nou, we hebben het niet gedaan en dan krijg je nu een vraagstuk van politieke economie, political economy, de discussie. Wat is de rol van de overheid? Want de vorige regering heeft gezegd, kijk, we gaan die surplussen gebruiken, ja, om het inkomen te herverdelen in Suriname. In economische terminologie noemt men secundaire inkomensherverdelingspolitiek. En er zijn dus dingen gebeurd in de economie hier, bijvoorbeeld dat alle scholieren zijn verzekerd, basisverzekering, iedereen boven 60 jaar, andere sociale uitkeringen en voorzieningen, telkens schoolvoeding, substantieel zijn verhoogd. Nou, dat heeft in Amerika, toen Obama dat wilde doen, heeft dat een lawine, een storm gebracht. Omdat men zegt, waarom moet je omdat men wist, het ging om de 8 miljoen Latino's en Afro-Amerikanen die onverzekerd waren. Als je daar kanker krijgt of een andere chronische ziekte, ben je dood. Omdat men zegt, verzekering, wat voor asset heb je? Jij hebt die kinderen gemaakt, jij moet zelf zorgen voor je verzekering. Alles is hier particulier. Ja, en die grote verzekeringsmaatschappijen zijn in particuliere handen. Toch? Hier hebben we nog een SZF. En die herverdeling heeft daar slecht gevallen. Toen heeft Obama middelen gereserveerd om toch de mensen die het aantoonbaar niet kunnen betalen te brengen in het verzekeringspakket. Maar het is een moeilijke politieke decision, want anders zeggen de overheid, laat die mensen zelf zorgen voor hun ziekenhuis en hun medicijnen en hun dingen. En je kan zeggen, was het wel goed van de vorige regering om zo'n grote prioriteit te geven aan de structurele hervorming van de sociale zekerheid en sociale bescherming in Suriname, had hij liefst niet voor een spaarfonds gemaakt. Of is het juist goed wat hij heeft gedaan, want Bolivia heeft het ook gedaan, Venezuela heeft het ook gedaan, arme Dilma in Brazilië heeft het ook gedaan. Er zijn een aantal landen die extra inkomsten hebben gebruikt om het inkomen te herverdelen. Ja, ook de Chinezen hebben bijvoorbeeld dat gedaan. Maar in de economie is nog eenmaal een wetmatigheid dat de economie up en down zijn. En niemand hoeft mij te komen uitleggen dat je kon voorspellen dat de prijzen zouden donderen. Nou, de hele wereld heeft die crisis voor deze, namelijk die van 2008, 2000. Niemand heeft het kunnen voorzien. Er heeft maar één man heeft een boek daarover geschreven, waarvan je kan zeggen, hij heeft het voorspeld. Dat is professor Raghunath Rajan. Hij is 27 jaar professor in economie in Chicago. Hij is nu governor van de Centrale Bank van India. Ja, je kan hem googlen, dan vind je. Maar daar, apart from that, niemand heeft het kunnen voorspellen. Ook deze crisis niet, dat die grondstoffenprijzen zouden delderen en liefst allemaal tegelijkertijd. Maar het komt simpel omdat de Chinezen hun model hebben, hun ontwikkelingsmodel hebben veranderd. Ja. En als gevolg daarvan hebben we zware klappen gehad. Maar om terug te komen tot de basisvraag, en ik praat misschien te veel, IMF is een goede zaak. En de reden nu om het te doen
En het is ongenuanceerd als mensen zeggen, overal waar IMF tot nu toe is gekomen, is een begraafplaats geworden. Dan ben je niet objectief. Ja? En het heeft geen zin om te discussiëren als men ziende blind is. Hè? Als men meer wil zien dan objectief waar is. Want als je werkt met de keiharde feiten, dan moeten cijfers op tafel komen. En dat is dus de reden dat IMF zegt, ik geef u deze faciliteit voor 24 maanden, een standby arrangement, geen structural adjustment programma. Dat was in de vroege tijd, het is een standby arrangement. Het is een deviezenhulp bij eerste ongelukken. Ja, ja? Er worden twee woorden gebruikt. Je hoort, dat wordt aangegeven, ze hebben ons in een wurggreep. Wie, IMF? Ja, en er wordt ook gezegd dat we een knieval hebben gemaakt. Dus ik neem maar, dat zijn politieke uitspraken, want als je dat economisch technisch zegt, knieval, dan moet je me aangeven waar. Waar is er een voorwaarde zwart op wit gesteld door IMF? Ik heb het programma hier. Waar in het document staat, Suriname, je moet doen wat ik je zeg. Wat ik nu hier zie, dat IMF landen niet pinpoint op de details. IMF zegt bijvoorbeeld iets moois aan de toren van financiën. Hier, luister meneer, waar je gaat bezuinigen is jouw zaak. Is een politieke beslissing. In het huidige tijdperk. Maar dat tekort van 8% van het nationale inkomen. In de economie hangen we alles aan de totale koek. Dat noemen we het nationaal inkomen. Dat is de optelsom van de productie van alle sectoren in Suriname. Dus mijnbouw, landbouw, dingen, dat allemaal druk je geld uit. Je telt het op. Dan heb je de totale productie, het bruto binnenlands product. GDP. Als je het uitdrukt in geld, dan noemen we het nationaal inkomen. Dus ze drukken die 8,5% IMF, je moet komen op 2,5%. En we zijn nu al op die 2,5%, omdat men de begroting, ik ben geschrokken dat men die begroting van 13,8 miljard, ja, heeft men de begroting 2016, toen het wel behandeld in het parlement, heeft men gehalveerd van 13,8 miljard naar 4,9 miljard. Dat is waar we nu staan. Dat is een gigantische bijna slachting van die begroting. Als ministers nu niet huilen dat ze alleen weinig geld hebben om projecten die ze willen uitvoeren invulling te geven, dan klopt dat economisch niet. Volgens puur economische aanleiding moeten ze echt nu eigenlijk wachten tenzij hun project zodanige invloed heeft, één, op de exportverdiencapaciteit van Suriname of het creatie van werkgelegenheid, dat de regering beslist, hier moeten we uitzondering maken, geef hem wel dat geld om dat te doen. Apart from dat is het nu pas op de plaats maken totdat die economie. En het mooie van zo'n, de vraag kan reizen natuurlijk, waarom, laten we de algemene vraag. Iedereen praat over IMF-programma, maar niemand praat over dat eigen Surinaams programma. Dat bestaat in feite uit 4-5 componenten. Eén is waar we ze mee overtuigd hebben. IMF. Ja, dat hebben ze getoetst bij IMF, Wereldbank, IDB, de andere ontwikkelingspartner van Suriname, ook bilateraal. Maar de uitspraak van IMF was belangrijk, denk ik, voor financiën en voor de centrale bank. Omdat IMF heeft, ja, ik wil niet zeggen de beste, maar een van de beste economische onderzoekteams, ja, in de wereld. Je komt er niet zomaar binnen. Hè. Je moet zeggen, het is de Harvard onder de internationale financiële instituten. Daarom zijn we gegaan naar een expert, dat is het IMF. En die zegt, jongens, dit programma is mooi en ik geef jullie een compliment dat jullie dit hebben gewaagd en al deze dingen al hebben gedaan. Dat moet je wel gaan verbinden nu en tekenen op het hoogste niveau.
als je tekent dat je dit wil doen de komende 24 maanden, dan krijg je 500 miljard. En als die anderen dat horen, dat IMF zegt, die jongen is geslaagd, zorg dat je hem neemt in je bedrijf. Deze man gaat heel veel laten verdienen in je bedrijf. Dan gaat de rest van de wereld open. Vandaar dat die strategie van Centrale Bank Financiën is geweest, laten we ze het programma laten toetsen bij die beste specialisten. Dit is die boy. En die goedkeuring hebben wij. Op 13 mei moet het gebeuren. Want nu zit iedereen, u weet, er is een wereldcrisis, niet alleen een wereldgrondstoffencrisis, er is een wereldrecessie nodig op het ogenblik, toch? Dat kan je zien. Er zijn nog steeds mensen die dat niet geloven, meneer Mungra. Ja, ja. Eigenlijk soms zeg je, zalig zijn de ongelovigen, want ze kunnen zich alle uitspraken veroorloven, toch? Maar wetenschappelijk onderbouwen en aantonen met cijfers is een andere, is een different ballgame. Maar er zijn genoeg publicaties. Je moet gewoon gaan naar Google en kijken naar Spring Meeting, IMF. Kijk naar de outcome van de meeting van G20, de 20 sterkste economieën. Wat zij zeggen, allemaal praten over de wereldrecessie die heeft gemaakt dat de economische groei is van de wereldeconomie en van de wereldhandel stagneert. Dingen. En dat we zelf het risico kunnen lopen als landen niet doorgaan met bezuinigen. Dit is ook een publicatie van het Internationaal Instituut with the collapse in commodity prices, what happens next? Dus ze zeggen die landen, je ziet ook Europa, hè? Wie had ooit gedacht bijvoorbeeld dat Nederland 33.000 mensen heeft die op straat slapen? Ik heb daar gezien, heb ik nooit meegemaakt. Maar ze slapen op straat omdat de europrijzen van de huizen zijn verhoogd en ze kunnen niet betalen. Dat heb ik zelf gehoord op Nationaal. Dus die wereldeconomie is in een moeilijke tijd, omdat iedereen had zich zo geplakt aan de Chinese economie, ook Europa. En als die meneer niet meer in je winkel komt, dan ga je drastisch je merken je verkoop. Toch? En dat duurt tijd. Europa is er nog steeds niet uit. Er zit 1-2%. De wereldeconomie gaat groeien met 2,5%. Maar wat doet IMF? Die kijkt naar Suriname en die zegt, wacht jongens, jullie krijgen een paar interessante investeringen. Maar zorg dat die stabiliteit eerst komt. Ik ga je daarmee helpen, want it does make sense. It is not nonsense. It makes sense to invest in monetary and budgetary stability. De harde eis van IMF is rapportageverplichtingen. Ja? En afbetaling, er is nauwelijks een druk. Onze buitenlandse schuld, want ik hoor veel mensen daarover praten soms, is tussen 40 en 46% weer van het binnenlands product. Om een voorbeeld te geven. Ghana is ook geraakt door de grondstoffencrisis. Weet je wat het buitenlandse schuld van Ghana is? Kan vergelijken met Suriname. 75%. Ja. Amerika, de buitenlandse schuld van Amerika, die 90% in handen is van de Chinezen, die is bijna 100% van het hele nationale inkomen. Dus het is niet alleen de totale omvang, het is ook de samenstelling van de schuld en uiteraard de arrangementen die je hebt. Omdat het wel waar is, elke schuld die je aangaat, eet een stuk van je dollars op en van je begroting. Dus kort samengevat, ik geloof niet dat IMF. Ik zou zelf de regering adviseren om deze kans niet te laten voorbijgaan. Om IMF voorwaarden, als dit die voorwaarden zijn, wat ik hier lees, dan zeg ik, meneer,
Zeker doen. Zeker doen. En u hoeft niet bang te zijn. En het is, als we houden van dit land, laten we dit standby arrangement programma de benefits op de dop geven. Maar ik zeg u nogmaals, met de huidige governor van de centrale bank, denk ik dat die vertrouwenwekkende signalen, die gaan zeker naar de internationale financiële en economische gemeenschap. Die investeringen gaan komen, die herstel-economische groei doet iets langer, maar ik denk dat het in de huidige wereld verstandig is van de regering om te zeggen, luister, ik ga de buikriem moeten aantrekken in deze 7 vette jaren, maar de mensen die niet de oorzaak zijn geweest van die crisis, in dit geval is in hoofdzaak de oorzaak geweest die internationale prijsval. En het is jammer dat 3 van onze 80-90% van onze exportdollars komen van deze 3 producten: olie, goud en aluinaarde. Dat we gaan werken aan die differentiatie. Maar met deze ondersteuning komen we er zeker uit.